Nou, dit is Vuugdorf. En hier ga ik dus optoeren. En hij ligt zijn neusje en hij blijft gewoon lekker hangen. En ik kon hem goed corrigeren. En ja, het is gewoon een toprun. Kira Kustemans staat komend weekend aan de start van de indoor tractorpoolingwedstrijden in Zwolle. De 18-jarige Zeeuwse rijdt al voor het 4e seizoen haar wedstrijden in binnen- en buitenland. Als je rijdt is het een heel krachtig gevoel. Tenminste, ja. Ik ben ook altijd heel zenuwachtig voordat ik moet rijden. Ik sta altijd echt te trillen. En als ik klaar ben trouwens ook. Want dan was laat bij je run mijn voet helemaal zo. Maar ik vind het dan niet eng of zo. Maar ik vind het gewoon heel spannend. En die adrenaline die dan vrijkomt, zeg maar. Ja, het is gewoon echt heel leuk. Het is, en zeker als je dan doet wat je wil. Dan ben ik helemaal blij. In de avonturen sleutelt Kira samen met haar vader aan de trekker. Overdag volgt ze in het ziekenhuis een opleiding tot anesthesiemedewerker. Operatiekamer, heel schoon, heel clean. Mag ik je handjes eens zien? Ja, zo zien ze er op het werk niet uit, nee. Dat klopt. Vader en dochter Kustemans zien duidelijk overeenkomsten tussen mens en machine. Het is een mooi mens. Het is een vrouw ook. Dat weten we ondertussen zeker. De bepaalde bouw van de motor die is moeilijk te handelen. En vandaar dat ik het toen altijd zei van ja, ze is vrouwelijk en die zijn iets moeilijker om mee om te gaan. Dus ja, vandaar dat komt het daar we eigenlijk verzonnen dat de vrouw is. Kira Kustemans is met haar meer dan 3500 pk zaterdag te bewonderen in de IJsselhallen in Zwolle.